Welcome, Leos. This is the month van August. The month van August have the energy van yearseason. Ze gefaciliteerd aan de Leos dat geboren 1 augustus tot en met 14. En de rest van de Leo season op de 23 van augustus. Oké. De tweede en laatste week, de derde en laatste week is de season voor de cups en de maagmensen. Dus dat is de aarde energy. Dus gefaciliteerd nogmaals. Niet vergeten om te luisteren naar je lezing voor je verjaardag. Oké. Dus we zien geven en nemen. Geven en nemen. Maar dat was some sort of a diefstal dat jullie Leo's zijn connected met. However, deze diefstal, het is, je neemt iets of je krijgt iets dat was niet van jou. Dus deze diefstal was gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte dat jullie Leo hebben iets mee te maken met iets wat je hebt gekregen. Dat was niet van jou. Oké. De energie van de 7 van Bokkel. Heel veel emotie. Heel veel emotie. Je gaat even denken, even nadenken. Heel veel emotie. However, this komt op. Daar is heel veel emotie voor jullie Leo's. Dat komt zo op in deze maand. Het is een zeer emotional maand voor jullie Leo's. So, de energie van de 6 van staven. Vrede is hier over een situatie. Dus goed nieuws komt dat vrede is nou hier over een issue, een probleem en een situatie dat was gecreëerd. En nou is daar vrede binnengekomen. Dus some sort of a good news dat een eind is hier voor some sort of a issue dat je hebt meegemaakt. Dus we gaan even kijken per zodiac en in je huis. In de huis, wat is hier? Nou, in je eerste huis, sommige van jullie hebben iets met een corporation institution en met een man en viskreef of scorpionetje in een corporation institution. Mensen recognize dat een ramman is degene dat hebben jullie Leo's some sort of data en informatie gegeven. Misschien is je boss of een zakenman, dat is een ram of een Leo. Dat geef je data en informatie. Mensen is nou van op de hoogte wie deze ramman is. In jouw huis Leo, een cycle is over. Sommige van jullie Leo wil geld gaan wacht op geld. De geld komt niet binnen. There is some sort of onderzoek en mensen recognize dat het geld is niet van jullie Leo's. Dus in je huis zit daar de page van zwaarden. En de page van zwaarden zit heel veel geld op te zoeken. Waar heb je heel veel geld van gekregen? En het eind komt daar wel aan. In een onder staat of in een onder land heb je je kind of een geliefde. En onderzoek is hier geplaatst aan deze persoon. Omdat mensen recognizen dat u en deze persoon hebben daden gecreëerd. Dus Leo's, wees voorzichtig over wat is gebeurd. De rechter komt op aan een stierpersoon. En deze stierpersoon wordt ontslagen voor iets wat ze hebben gedaan. Some sort of a fraud. Iets met een bank, financial institution. Die recognize dat een oude stiermensen, een oude stiervrouw, heeft some sort of a daden gedaan in een bank, financial institution. En hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. Een eind is hier voor een burgervrouw en haar kind. Mensen is nou van op de hoogte wat deze burgervrouw en haar kind heeft gedaan.
En hoe deze vorige vrouw en haar kind het geld verdient om de volste benodigdheid. In the house of the reputation, ik zie verdriet voor een viskreef of scorpionetje man. Deze man probeert de reputatie van een steenbokvrouw kapot te maken. En deze steenbokvrouw hebben echt keihard deze man in zijn plaats gezet. En het einde is hier voor deze man carrière. Omdat deze man zit te liggen en bedrikken en probeert een steenbokvrouw reputation te beschadigen. En de vrouw heeft tegen deze man opgestaan. De nieuws en de data dat sommige van jullie Leeuw hebben gekregen was gestolen. Licht is nou verschijnt. Mensen recognizen dat daar een ramzakenman en een stiervrouw hebben jou de data en informatie gegeven. En ik zie licht is nou verschijnt. En mensen zien dat het is een fraud. Dus jullie Leeuws hebben met data en informatie gekregen. En de data en informatie komt van een zakelijke ramman en een stiervrouw. Succes over een ramman en zijn zakelijke vriend en kennis. Nieuws komt dat je wordt succesvol over deze groep mensen. Omdat mensen recognize dat this was a criminal, an organized criminal syndicate or organized criminal organisatie. De twee van Bochel is waar heel veel van jullie Leeuw het gehoopt voor geld, je rijkdom. Het oude moment komt voor je rijkdom. Mensen recognize dat jullie Leeuws hebben samen met een with a crave person co-create een manier om geld te verdienen aan de volste benodigdheid. En de waarheid is now out. A cycle is now over voor de familie van jullie Leeuws. En jullie Leeuws hebben gezegd dat je moeder was een stiermaker of steenbok. En mensen recognize, dit is niet waar. Deze vrouw is niet van op de hoogte wie je bent. En mensen recognize dat jullie Leeuw zit te liggen en bedriegen. Het is not de moeder van jou. Deze steenbokvrouw is niet de moeder van jou. Het oude moment komt, de eind van een stierman geheim. Een stierman had some sort of a geheimhouding, some sort of a contract wat ze heeft samen met jullie Leeuw gecreëerd. Het oude moment komt op voor deze stierman en ik zie problemen is hier voor deze stierman. Een vis is nou niet goed, een vis is nou moet een beslissing gaan maken en een vis kiezen voor zichzelf. En ik zie dat Jupiter is in de steenbok zijn. Zo een steenbok overkomt een situatie wat u en een visman heeft gedaan. Dus jullie Leeuw hebben gecreëerd chaos voor een visman en een steenbok. En de visman gaat nou kiezen voor de steenbok omdat de visman recognize dat jullie Leeuw zit te liggen en bedriegen. En dat je bent niet eerlijk en dat jij was niet de juiste persoon. En nou hebben visman recognize dat hij zelf een fout gemaakt en hij gaat kiezen voor een steenbok. Dus in de eerste week, mensen is nou van op de hoogte gekomen dat Ramli of Boodschapperman was degene dat hebben jullie Leeuw some sort of informatie gegeven. Misschien deze man was some sort of liefde relatie, liefde. Eind is hier voor deze zakelijke man en zijn kreefvrouw. Omdat mensen recognize dat deze zakelijke man en zijn kreefvrouw heeft een fraud gecreëerd en gebruikt jullie Leeuws daarbij. In de tweede week komt informatie naar jullie Leeuws dat een contract of een aanvraag wat je hebt gedaan gaat niet door. Mensen recognize dat je liefde, dat is een viskreef of scorpion in een ander land of een ander and on the land have created a fraud samen met een ram Leeuw boodschapperman, een ramman
En nou, een tweeling laten de licht verschijnt. Een tweeling vertel wat is gebeurd. En een licht is verschijnt dat jullie Leo's samen met een jong kreef en een viskreef of scorpion man in een onderland creëer some sort of a chaotic situatie om geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Een eind is hier, omdat de tweeling laat de licht verschijnt en recognize dat een stuurman of a scorpion data en informatie aan jullie Leo's gegeven. En een kreefman, een eind is hier voor deze kreefman. En deze kreefman wordt ontslagen of dismissed van zijn corporation institution. En daar kom je uit of een situatie. Dus Leo's, dat gaat even iets aanvragen. Het wordt een nee. Oké, dus maand is geen goede maand om aanvragen voor iets, omdat het wordt een nee. En aanvragen dat jullie Leo had ingeplaatst, gaat niet door. Mensen nou recognize dat de aanvraag is gebaseerd op data van anderen. Sommige van jullie Leo was verliefd op een visgreep of scorpionnetje man. Deze visgreep of scorpionnetje man is nou in een groot probleem. En voor de mensen dat was in een relatie met de visman, deze visman gaat kiezen voor zijn vrouw. En hij laat jou op de zijkant van weekends doordat hij recognize dat jullie Leo hebben niet de waarheid vertellen. En nu is hij op de hoogte gekomen dat hij heeft de verkeerde kant gekozen. Nou gaat hij kiezen voor de steenbokkel. Dus ja, het is een duidelijke bericht, moet ik best wel zeggen. Dat is hier. En een eind, 2 keer een eind komt voor een visgreep of scorpion. Deze man repetition is nou beschadigd. Beschadigd door jullie Leo's foute informatie gegeven, omdat jullie Leo wil geld om de volste benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte. Een criminal syndicate dat was aan de gang. En jullie Leo's was een deel daarvan. Licht is verschijnd over een ram en een kreefperson die heeft gezien dat deze ram en kreefperson hebben samengewerkt en brak jullie Leo in aan de volste benodigdheid. Een eind is hier voor deze kreefvrouw en haar kind. Vanwege dat mensen recognize the syndicate is a criminal syndicate dat sommige van jullie was connected with. Misschien wat je niet van op de hoogte. Nou, het wordt duidelijk in de maand van Augustus. Een cycle is nou over voor een ramman en een visgreep of scorpionnetje man. Dat geheim van een stierman en een kreefman is nou over. En jullie Leo wordt vrijgelaten, niet allemaal, sommige. En de moeilijkheid wat sommige van jullie Leo hebben meegemaakt met deze mensen, wordt nou over. Dus geniet hiervan. Namaste. Tot de volgende keer.